Beste leerlingen van B1. Ik ga een filmpje opnemen, doe ik nu. En dat filmpje helpt je bij het beantwoorden over de vragen over Kwaku. Zie je hier. Ik zal het ook even groter. Ik ga niet alles voorzeggen, maar ik kan je natuurlijk wel gewoon helpen. En helpen is natuurlijk fijn. Daar help ik mee. Nou, wat is de vraag? Die hoort bij de ontvoering, pagina 1 tot en met 13. De vraag is: noem 5 verschillende manieren waarop mensen uit Afrika slaaf konden worden. Slavernij konden vervallen. Ja. Nou, noem is in het papiamento het beste woord jama. Ja. En manieren is het beste papiamento woord manera. Ja, dat zijn de woorden die erbij passen. Dus noem cinco manera diferencia of differente waarop iemand slaaf kon worden. 5 manieren, dat zijn er best wel wat. Dus doe daarbij je best om dat te achterhalen. Ja? Nou, hoe kan ik je daarbij een klein beetje helpen? Nou, we hebben dus gezien dat slaven over de Atlantische Oceaan werden getransporteerd vanuit Centraal-Afrika, Elmina, een slavenfort van de Portugezen. En werden ze getransporteerd bijvoorbeeld naar Nederlands-Brazilië, maar ook Suriname en dus ook de Antillen, Curaçao, Aruba enzovoort. Ja, dat weten we dus al. Nou, dus zo zie je bijvoorbeeld, voor exempel op pagina 10, hoe je dus slaaf kon worden. Het gebeurde op verschillende manieren. Uiteindelijk werden ze slaaf van Europeanen, van Portugezen of Nederlanders of Spanjaarden of Fransen of Engelsen in de koloniën. Ja. En je ziet hier dus terug, dat kon op deze manier, zoals je het hier terug ziet, kon dat gebeuren. Kon dat slavernij vervallen. Hier, wij hadden schulden bij een andere familie, familie Otro. En daarom moest ik voor die mensen op hun land werken. Daarna, después, verkochten ze mij toch nog op de markt. Nou, hier wordt 1 manier beschreven. Een andere manier is dat ze eerst gezegd worden dat ze moeten werken om goud, oro, uit de grond te halen. En later worden ze dus naar Elmina getransporteerd als dat niet zo goed werkt. Nou, dat zijn 2 manieren waarop mensen slaaf konden worden. Er zijn nog andere manieren die in Kwaku worden genoemd. Maar dat is dus aan jou om er even goed naar te kijken. Zoals ik zei, ik help je een klein beetje. Poco. Ja, Jura poco. Mita jura poco. Maar de rest moet je zelf doen. Ja, de rest is dus aan jou. Om dat even goed op te zoeken. Goed te lezen. Welke andere manieren. Tres manera. Otro. In het boekje van Kwaku worden genoemd. Waarop men tot slavernij kan vervallen. Of slaaf kan worden. Hasta máximo esfuerzo y buen weekend. ¿Ya? Tot via.